Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is commissaris van de Koning, Arno Brok. 100 dagen is Arno Brok nou commissaris in uw provincie. Jaren in bestuurlijk werk in Friesland, van wethouder in Ljouwt, waterburgemeester in Snits, om uiteindelijk burgemeester van Dordrecht te worden. Maar Friesland luts. En het weer dan echt geen hele grote verrassing dat er commissaris van de Koning in Friesland waard. Hoe wien die eerste 100 dagen? En hoe is het om leiding te gaan aan een bestuurslaag die onbekend en onbemind is? De provincie. Ja, welkom in het Politbureau. Arno Brok, commissaris van de Koning, stond 1 maart, 100 dagen, goed 100 dagen zitten erop. Je bent in 2010 hij Friesland verlitten. Wat van Friesland hij je ontroffen, doet je waarom kwam? Nog altijd green, rom. Safvol is er net voor oren. Nee? Ja, nou de dieken. Er binnen volle meer. Nou, lezen vrij wat meer dieken. Er binnen meer betere dieken, aquaducten. Dus de bereikbaarheid in Friesland, dat is volle beter worden. Ik denk dat de steden echt completer worden binnen. Dus wat dat onbelangrijk is, er wel wat voor oren. Verbeter ik? Ja, absoluut. Passend bij deze tijd. Absoluut. Je bent in 2010 naar Dordrecht gegaan als burgemeester. Ja. Nou weer waarom. Ik heb al gelezen dat je hebben hopen en bidden om ooit weer waarom in Friesland te komen. Zit die leefde van Friesland, zat je bij jou? Ja, absoluut. Hoe ken dat? Ja, nou dat past net in een programma van 10 minuten, nevens mij. Ik ben op mijn 20ste vervingen naar Friesland, een week student voor de Thorbecke Academie. En ik dacht, ik bleef 4 jaar hier in Friesland. En die 4 jaar hier, dat binnen er 21 worden. En dan dat ik krijgen mooi leeftijd en emancipatie van die cells. En groei van die cells als student en als mens. En ik ben nevens mij in Friesland volwassen worden. En kwamen de kunde, maar leven mensen. En die combinatie van studie, het wenjen, de mensen, het landschap, letterlijk de taal. Dat had het voor mij zelfs persoonlijk daar een succes maken. Dus het was voor mij echt net makkelijk om na een mooie periode in Snits te zeggen van ik maak gewoon voort. Want die gemeente wie er net meer, hè, Snits, dat wie een nieuwe gemeente, Zuidwest-Friesland. Ljouwt waard hem net? Nee, exact. Dus nou, dan is het zo, hè, dat werkt het gewoon in het leven zo. Ja. Er zijn echt dingen die net rennen. Het is echt goed. Voor Elsenien is het goed als net altijd alles zo rent. Zat graag zelfs habost. En maar naar Sony dacht ik van dit is wel een mogelijkheid. Ik zal het beziekje. Ja. En als het dan zou wezen mooi. Dat maakt het mij een dankbaar mens. Ja, 14 jaar hij burgemeester geweest, eerst in Snits, Ja. later in Dordrecht. Kom je waarom als commissaris van de Koning? Dat is toch wat meer een ceremoniële functie, liek het mij, of net? Nou, dat of hoop ik, toch niet helemaal te kwaad? Dat hoop ik Je net. vergelijkt met burgemeester, want als er wat ram gebeurt, dan ben je als burgemeester verantwoordelijk. Ja. Ja, ramp maken in Dordrecht, die chemische brand. Dat soort zaken, als dat soort zaken spelen, als het om Evenbeer water veilig is, dan stuurt iedereen toch naar de burgemeester. Dat klopt. In het verleden wie dat oors, de commissaris van de Koning hier grut volg op het maat van de politiewet, rampenbestrijdingen, dat soort zaken. Dat is al je bij een waaier, hè? Dat is nooit de burgemeester daargongen van de centrumstad, dat wie ik in Dordrecht zag. Ik wie voorzitter van de veiligheidsregio Zuid-Holland-Zuid. Dus dat is oors. Maar het is net louter een representatieve functie. En Hielendal net in Friesland. Maar als je vergelijkt met een burgemeesterschap, die heeft volle meer praktische dingen. Dat klopt. Dat je maar gewoon kennen. Dat heet toch als commissaris minder? Nee, dat is oors. Het is oors. Er is wel een verschil tussen de provincie in Friesland. De commissaris van Zuid-Holland had een orenrol als een commissaris in Zeeland of begelijks in Friesland. Daar zit wel een verschil in. Maar ik ga echt zijn bij mijn installatiespeech. Ja, dit is een orenfunctie in een oortitrek. Dat vreegt ik een orenrol van mij. En ik hoop dat je mij die tijd gunnen. Om in die Marcena wijzen wel. Dat ga ik zijn. Ja, het is een verbinder. Ja, het past echt weer wat beter bij de leeftijd, denk ik. Ik ben nou zo stadig nog geen 50, Jonge maar het man. komt er wel. In bestuurlijke termen ben ik nog relatief jong, maar ik word ouder. En dat betekent dat is maar die rol op een oren wies, dat is die op een oren wies inkleuren kist. Ja, als we even zorgen naar de rol van de bestuurslaag die de provincie is. Je zei van in Zuid-Holland, daar is de rol van de provincie volle liefde, omdat de grote sterke gemeenten heeft. Ja. Dat heeft in Friesland nog net, maar dat komt natuurlijk wel. Ja. Er binnen een aantal taken bij de provincie Waaijgongen, jeugdzorg bijvoorbeeld.
Wat voor bestuurslagen krijgen ze? Wat is eigenlijk de provincie nog wurg? Kan je daar het volle bed mee ophouden? Dat laatste, nee. Nee, dat zoek ik net steeds dat ik de baas weer. Nou, ik ben net de baas, maar de steden binnen de baas. De steden binnen de baas. Jouw leerling onder de steden? Ik ben voorzitter van de steden en voorzitter van het college van DS. Uslongen is opgebouwd door de provincies of de gewesten. In Nederland weer de eerste gewesten en provincies, letter pas het longen. Dus wij lezen onder de basis van Nederland. De laatste jaren is er een soort decentralisatie geweest naar de gemeente. Ja. Minder naar de provincies. Maar we hebben ook extra taken op het net van natuur begelijks erbij krijgen. Het is net alleen nog maar minder. Het is ook op een paar punten meer worden. Ik ben van bedenken, maar dan praat ik alleen nog van Friesland, dat wij in de toekomst meer Friesland hebben en minder Den Haag. Dus ik hoop je dat we werkje kennen in een format een Friesland Plus als provincie. En ik denk dat we ook in de toekomst ook er minder gemeenten komen zullen verlet hebben van een middenbestuur. En dat zal in alle provincies of alle gebieden van Nederland oors wijzen. In het westen zal dat oors inkleurd worden als in Friesland. Maar ik denk dat wij werkende uit de Friese identiteit, de bestuurlijke kracht in Friesland als provincie, als regio, ook in de toekomst verlet houden van het middenbestuur. Als je zei ze minder Den Haag en meer Friesland, praat je dan over een soort federalisatie eigenlijk? Nou, ik denk in elk geval dat we maar meer decentralisatie, meer voer naar Friesland te helje matten. En dat we ook op een oren wijzen met het wetenschap, maar ook met de gemeenten, maar waar ook in een wetenschap in Friesland, ook een toekomst inkleuren kunnen in het belang van Friesland en de inwoners van Friesland. Dat luidt een taak. Ik ben minder provincies in het noorden. Ja, wat Grensland en Drenthe zelfs willen, dat moeten zij weten. Maar net Friesland verder. Nee, daar ben ik absoluut op tjen. Ik denk, ik ben ingeheerd om de kracht van Friesland en de toekomst van de bestuurlijke entiteit van Friesland te versterken. Daar hebben we het ook over in de betrouwscommissie. Daar mag ik net over praten, maar dat is een van de wichtigste punten. Daar komt ook toch mijn leefde van Friesland en ook mijn verbinding met alles wat te krijgen had met de Friese identiteit en taal. En ik denk, net alleen de taal en cultuur, maar ook het landschap en de kwaliteit van leven, dat we genoeg middenbestuur wijzen kunnen in de toekomst. Dingen die een gemeente net oppakken kan, ook tussen Europa en gemeente in, bloedt er ook een taak van ons. We moeten wel eerst een steen van de discussie op hokken wie ze dat inkleuren willen. Ja. En die discussie wordt nog wel wat te min viert in Friesland. Let we door de economie, hè? Ja. Want Friesland is natuurlijk ook een provincie waarvan zijn we dat het dan wel eens een achterstand heeft, hè? Op economie qua baan. Ik wil zeggen van jeugd die in Friesland blauwe wol, het er min baan. Ja. Wat kan je daar van? Ben je druk aan het lobbyen? Ik? Nou, Joert, begelijks. Hier voor het eerst een strategisch beteer dat we nou 1 keer in de 2 maanden maar de burgemeester van ons Haatstad. Er wie net een structureel oerlis tussen de burgemeester van ons Haatstad, van Ljouwert, en de commissaris van de Koning. Binnen tal van casussen die wichtig binnen, ook op het merk van economie en werkgelegenheid, die wichtig binnen van Friesland. Hoe kleuren we die lobby in? Hoe pakken we die lobby op? Waar rent op hokkerthema of naar hokkerbedrijf? Daar komt meer coördinatie op. En daar praten we op een goede wijze. Dat heeft er dus nooit geweest? Nee, dat is net west. Dat is nee. Eigenlijk, hè? Heb je dat net verbaasd? Nee, nou ja, de verbazing is net zo relevant. Het gaat erom wat collega Kronen en ik van belang vinden van de keerwerking tussen de gemeente. En hij is ook als voorzitter van de G31 in Nederland en de commissaris van de Koning. Het is goed dat heel Koolmoertje ook op dit soort van thema's in het belang van Friesland. Ja, want dit verliezen is wel eens zijn, het doet het deze college met Jofago en Jorisma, dat je te min contact in Den Haag hier, dat het te min varkelkoor kwam. Nee, dat past mij net om daar een oordeel uit. Ja, dat weet ik echt net, dat doe ik net. Maar dat klimaatcentrum bijvoorbeeld, het Europese klimaatcentrum met die Noord-Nederlands debat nog hoe praten is. Dat konden we naar Friesland zijn ze doen, de fractievoorzitters en de listloekers. Ben je daar op Bigelix heel concreet met waanden? Wij binnen op tal van punten drok dwaanden. We moeten wel selectief zijn en focus houden. We moeten net op alles rennen willen. Dat is echt net verstandig om op alles te rennen. We moeten focus houden. Wat is in het belang van de werkgelegenheid in Friesland? Wat is in het belang van de toekomst van Friesland? Wat kan een burgemeester oppakken of een orenburgemeester? Wat kan de commissaris oppakken? Maar bovenal wat kunnen de deputaire en de wethouders oppakken? Maar altijd dat
in het belang, in maatschappelijk belang van uw inwoners en de bestuurlijke entiteit Friesland. Jo, binnen commissaris, hoe lang zorg je het jezelf dan? Dat is net om mij. Maak je het zelf of het Het is eerst voor 6 jaar. En als het dan nog voldocht, dan hoop je ik nog een nieuwe termijn te krijgen van de Steden van Friesland. Maar één ding, dat is in elk geval wist, ik zal net meer verhuizen uit Friesland. Ik wil absoluut. Je wil hier in Friesland. Ik in Friesland. Hebben die, dat zit noteerd. Ja. Die tassenting hebben binnen. Okay. Laten we even zien naar hoe het cartoonist Gerco van Beek deze zaak, deze man, tekenen het. De Comeback Kid, Arno Brok, commissaris van de Koning. Wie wordt de gast in het politiebureau? Tegen dank voor je komst. Nou, we hebben het je bleef dus goed van Friesland, je bleef hier in Friesland. Absoluut. Hartstikke mooi. Dit weer de laatste politiebureau van dit seizoen. Takkumseizoen, ben we er gelukkig weer. Manje 4 september, Erik. Ja, dat is de eerste aflevering van het tweede seizoen. Graag ontdaan. Ja.